Vanuit 11 landen stonden er donderdag judoka's op het allereerste EK judo voor mensen met een verstandelijke beperking. Na de voorrondes in de ochtend gingen in de middag, na de officiële opening, de finales van start van dit nieuwe toernooi. Het is niet zomaar een toernooi wat er vandaag is, maar in 1998 ben ik ooit begonnen met 2 landen en 80 judoka's. En dat is gegroeid tot vandaag, tot het eerste officiële Open Europees kampioenschap. Ja, dat is gewoon, we hebben eigenlijk de fundering mogen leggen van het A-judo. En nu is het Europese kampioenschap het allereerste officiële voor de mensen met een verstandelijke beperking, want daar zit het verschil in. Maar die kunnen net zo goed judoën. Die kunnen gewoon keimooi judoën. Sommigen zullen zelfs regulier gewoon mee kunnen draaien. Ze hebben een fantastisch niveau. Ze zijn niet hetzelfde als een wereldniveau van de echte wereldkampioenschappen, maar ze hebben een fantastisch niveau. En dan vragen ze wel soms, ja, waarom deze doelgroep? Hè? Ook een EK of een WK. Omdat je hebt gewoon allerlei categorieën. En dit is gewoon een categorie die erbij hoort. Ze hebben zelfs ook voor 30 plus en 40 plus en 50 plus. Dit is ook gewoon een categorie. Dit kun je niet alleen, hè? Dit kan ik echt niet alleen. Luister eens, ik sta hier nou wel voor de camera van, maar we hebben gewoon een team. Ik ben alleen maar de persoon die een gek idee heeft in zijn hoofd. En dan hebben we nog een gekkere groep mensen die zeggen van nee, dat vinden we fantastisch. En dan krijgen we de derde groep mensen die zeggen maar wij willen meehelpen. Dan hebben we gewoon, deze week hebben we meer dan 80 vrijwilligers. De Venraadse Jurgen van der Heijden was een van de judoka's die voor een medaille mocht strijden. Je gaat zo nog de mat op. Ja, dat klopt. Voor de derde plaats. En dat is wel bijzonder, want er zijn heel veel landen hier, hè? Ja, dat klopt. Ja. Heb jij de voorronde zo goed gespeeld? Ja, eigenlijk eerste partij verloor ik en de tweede partij won ik. Oh, netjes. En hoe vind je het toernooi? Best wel leuk. Ja. Wat is het leukste ervan? Om mee te doen en dan hopen om te winnen. Ja. Maar meedoen vind ik ook leuk. Na een hertelling van de punten bleek dat het geen bronzen finale, maar een gouden finale werd voor Jurgen. Dzisiaj jest stało! Jesteś mistrzem! Super! Jurgen, wat heb je nou vast? De gouden medaille. Wauw, proficiat! Ja. Ik dacht eigenlijk voor de derde plaats, maar de loting was gunstig en dan mocht ik finale draaien. Dus toen moest ik even wakker worden en die gewoon winnen. Ik zag jou op de mat, het ging snel hè? Ja, dat klopt. Je had een ippon. Ja. En wat zei Rudy? Die was kei blij. Ja? Ja. En jij ook? Ja. Ja. Hoe voelt dat nou? Leuk. En wat ga je nu doen? Morgen vanavond een biertje drinken en dan weer uitrusten voor de zaterdag.